Hoe werkt het multimedia systeem van Opel en wat kan je er allemaal mee? Bekijk het in deze video. Hallo, mijn naam is Hendrik Liewes en op dit YouTube kanaal verschijnt wekelijks een nieuwe video met uitleg over een Opel systeem zoals deze of met uitleg over een Opel model. Nou, ben je nieuw hier, is natuurlijk van harte welkom. En ik hoop ook natuurlijk ook dat je abonnee wordt, zodat je elke week als eerste bericht krijgt als wij een nieuwe video hebben geplaatst. Nou, zoals ik al zei, gaan we dus in deze video uitleg geven over een multimedia systeem voor onder andere de Opel Astra. Maar hij is ook leefbaar in de Opel Insignia. En dit model kennen we natuurlijk al vanuit het verleden, vanuit de Opel Karl, vanuit de Opel Erm en vanuit het vorige model Opel Corsa. Ook wel beter bekend onder het Navi 4.0 IntelliLink systeem. Nou, met dit systeem kun je uiteraard navigeren, maar daarnaast kun je ook nog Apple CarPlay en Android Auto gebruiken. Ook kun je natuurlijk je radio, DAB of je favoriete muziek via luisteren via telefoon. En hoe het allemaal werkt, laat ik je nu zien. Nou, en hier zien we het multimedia navigatiesysteem van Opel. Dus ook in het verleden is dit systeem ook uitgebracht op de Opel Karl en Opel Erm en op het forum van Opel Corsa. Toen heette het ook het Navi 4.0 IntelliLink systeem. Maar in dit geval zit ik nou in de Opel Astra en daar heet het multimedia navigatiesysteem. In de Astra kennen we eigenlijk dit systeem. De multimedia navigatie, maar daarnaast kennen we ook nog het multimedia Navi Pro systeem. Hier hebben we ook een video van gemaakt. Die zal ik je bovenuit ook even linken, zodat je die ook aan alle rustkanten kan bekijken. Het scherm is inderdaad iets groter en heeft inderdaad wat meer mogelijkheden wat daarop zit. En in deze video gaan we dus uitleg geven over het multimedia Navi systeem. Nou, en hier zien we het systeem. Hieronder heeft hij een aantal toetsknoppen wat daar zit. Het huisknopje, ja, die zullen je inderdaad heel veel gebruiken om terug te keren weer naar de homepagina. Daarnaast, deze pijltjes kun je inderdaad een muziekzender kun je daar vooruit spoelen of een andere radiosender mee kiezen. En hier rechts is nog het knopje om bij de telefooninstellingen te komen. In het midden is ook de volumeknop. Daar kan hij dus harder en zachter kan hij daarmee geregeld worden. Of je kan hem hiermee eigenlijk op mute zetten, zodat je geen geluid hoort. Nou, daarnaast zie je uiteraard ook dat er een stuurwielbediening bij zit. Hier aan de rechterkant van het stuur, daarmee kun je dus harder en zachter het volume regelen. In het midden kun je hiermee ook de radiozender of de muziekzender ook een andere zender voor kiezen of een andere radiozender. En er is ook nog een knop. Als je die indrukt, dan kun je naar andere bronnen toe. Dan moet je denken dan van FM bijvoorbeeld naar je telefoon om daar muziek mee te luisteren of via de USB-aansluiting. Dat kan je daar heel makkelijk mee regelen. Aan de linkerkant, daar zijn ook twee knopjes voor. De bovenste knop is ook om de telefoon dan op te nemen of de spraakbediening ook te regelen. Nou is dit systeem ook voorzien van spraakbediening. Ja, ik ben er zelf eigenlijk niet zo'n fan van om de standaard spraakbediening te gebruiken. Als je bijvoorbeeld kijkt via Apple CarPlay, ja, dan werkt het inderdaad wel heel fijn. Hier linksonder, daarmee kun je de telefoon ook mee ophangen. Of je kan die knop ook in gebruiken voor mute. Nou, hier zien we dus het overzicht van het multimedia navigatiesysteem. Aan de rechterkant, daar zien we ook de tijd heel mooi duidelijk aanwezig. En rechtsonder de datum en links de buitentemperatuur. En hier zien we dus de zes icoontjes. Dan begin ik bij de eerste, dat is audio. Nou, dat wil natuurlijk zeggen dat muziek, in dit geval staat hij op de radio en op de FM. Dat kun je heel makkelijk daar zien. En wanneer ik een andere radio wil luisteren, een radiozender, of die wil ik programmeren, dan ga ik naar de knop menu. Als ik daarop klik, zie ik bovenaan ook zenderlijst. En hier zie ik ook alle zenders die momenteel ook gevonden heeft. Nou, wanneer ik een zender bijvoorbeeld wil opslaan, in dit geval ga ik bijvoorbeeld naar Q-Music, en die wil ik opslaan onder een van mijn voorkeurszenders, dan hou ik die ingedrukt. En zolang tot ik twee pieptoontjes hoort, en dan staat de zender daar ook bij. Nou, je ziet dat je heel veel zenders ook hiermee kunt opslaan. Echt heel veel pagina's waar die daar mogelijkheden voor biedt. Wanneer ik aan de linkerkant ga, dan zie ik dus de knop bron. En daarmee kan ik dus kiezen van AM, FM, USB of Bluetooth. Nou, daar bevalt me op dus dat dit systeem dus niet voorzien is van DAB+. Want DAB+ is alleen leefbaar op het multimedia Navi Pro systeem. He, zoals de Astra, hij kent dus drie systemen. Hij kent dus het multimedia systeem, dat is dus dit systeem en dan zonder de navigatie. Hij kent dus het multimedia Navi systeem. En dat is het systeem waar we nu over gaan hebben. En hij kent dus het multimedia Navi Pro systeem. Hij heeft dus de mogelijkheid tussen AM en FM. Daarnaast ook USB en Bluetooth. En de USB aansluiting die bevindt zich eigenlijk bij de armsteun. En daaronder. Nou, er zijn hier nog twee knoppen om inderdaad naar de volgende zender toe te gaan. En in het midden kun je ook nog de radiozender opzoeken. En aan de rechterkant heb je dus de knop menu, waar we net ook al bij zaten. En daar kan ik naar de zenderlijst doen, maar ik kan ook de geluidsinstelling kan ik doen.
Standaard heeft deze auto 6 luidsprekers. En hier kan ik inderdaad de pas, midden of hoogtonen kan ik heel makkelijk ook zelf instellen. Nou, voor de rest kan ik hier ook nog automatisch volume regelen. Ik kan verschillende categorieën doen, hè, ook met de geluid heeft dat te maken. Daarnaast kan ik ook verkeersberichten, dat ik die ook wil horen, kan ik hier ook aan of uitzetten. En als ik iets verder ga, dan zie ik ook nog de RDS en ook de regio, hè, die ook de regiozenders dan ook steeds overneemt. Nou, wanneer ik weer een pagina terug wil, dan kan ik hier linksboven heel makkelijk op pijltje terugklikken. Dan kom ik weer op de vorige pagina. Wanneer ik weer helemaal naar de homepagina wil, dan klik ik dus op het huisje. En dan kom ik dus weer op deze pagina uit. Nou, de volgende stap zien we daar dus een galerij staan. Er is nog een mogelijkheid om foto's toe te voegen via de USB. Ik moet zeggen dat ik dat nog niet eerder heb gezien in het echt. Dus ja, ik ben benieuwd als iemand dat al een keer heeft. Dan ben ik benieuwd hoe dat eruit ziet. En aan de rechterkant bevindt zich hier dus de telefoon. Nou, hier hebben we laatst ook een hele leuke video van gemaakt over hoe je eigenlijk je telefoon koppelt. Je Apple toestel of je Android toestel. Het kan dus heel makkelijk via zoeken, maar ik zou altijd adviseren om via de telefoon, als je op deze pagina bent, om dan via de telefoon, via de Bluetooth, het systeem te zoeken. En dat werkt inderdaad vrij gemakkelijk. Nou, als we verder gaan, dan zien we hier de knop Projection. Projection wil eigenlijk zeggen, dat is de mogelijkheid tot Apple CarPlay en Android Auto. Ook daarin hebben we leuke video's gemaakt. Ik zal ze boven natuurlijk ook even linken, zodat je ook al rust kunt bekijken. Want ja, het nadeel van dit systeem is dat er dus geen automatische updates bij zitten. Dat is bij het Multimedia Navi Pro wel zo. Dan doet hij dus via eigenlijk een hotspot, gaat hij eigenlijk 6 keer per jaar ook updaten. Maar dit systeem zal dus niet automatisch gaan updaten. En dat zit ook niet eigenlijk bij de prijs in. Uiteraard is het wel mogelijk om dit systeem te updaten. Moet je ongeveer denken aan een kost tussen de 99 en 150 euro. Dat hangt even vanaf of er ook een actie op dat moment is. Maar daarnaast zou ik eigenlijk altijd adviseren om te kiezen ook voor de Apple CarPlay of Android Auto. Want dan heb je natuurlijk altijd een meest recente versie dan ook bij je. Nou, en als je daar meer informatie over wil hebben, dan zou ik aanraden om die video's ook even te bekijken. Zodat je dat ook kunt zien. En mocht je daar niet uitkomen, dan help ik je natuurlijk graag. Maar daarnaast heeft deze auto ook een navigatiesysteem geïntegreerd. Dat is dus verschil met het standaard multimedia systeem. Hier zien we dus de layout van het navigatiesysteem. Als we naar rechts gaan kijken, dan zien we daar een plusje en een minnetje. Waarbij ik dus eigenlijk kan in- en uitzoomen. En linksboven kan ik dus gelijk eigenlijk al het adres invoeren. Je hoeft niet hier eerst de straat, huisnummer, postcode, plaats, etc. Maar je kunt heel gemakkelijk direct het adres eigenlijk al intypen. Dus wanneer ik bijvoorbeeld Centuurbaan Noord invoer, waar we nu zijn. Als ik dat heb ingetoetst, dan komt hij hier gelijk al in beeld als hij hem heeft gevonden. Nou, mocht er nou natuurlijk in dit geval pakt hij alleen deze, maar mocht er een meer Centuurbaan Noord 133 zijn in Nederland, doet hij dat op van dichtbij tot ver weg. Nou, wanneer ik dus deze wil hebben, klik ik hem aan. Dan gaat hij hem gelijk berekenen. Kan ik hem hier ook opslaan onder favoriet. Of ik kan bijvoorbeeld routes doen als ik zeg van ik moet eerst daarheen en dan weer daarheen. Nou, in dit geval ben ik hier ook al, dus de reistijd is natuurlijk niet veel. Maar als ik zeg van ik wil starten, druk op start en dan gaat hij de route berekenen. Geef u naar de gemarkeerde route. Nou, en wat even belangrijk is om het volume van deze stem harder en zachter te doen, dat gaat dus via de knop van audio om die ook harder en zachter te doen. Dat moet je even doen zodra die mevrouw aan het praten is. Als je dan naar deze knop draait, dan kun je hem daarmee ook instellen. Nou, mocht je dan net te laat zijn, dan zou ik adviseren om de route even weer te annuleren en hem nieuw op te starten. En dan hoor je in het begin altijd de mevrouw praten. En op dat moment dan even de geluid harder en zachter zetten. Dan kun je hem zo op die favoriete volume instellen. Nou, wanneer ik weer de route eruit wil halen, kan ik hier heel makkelijk links op annuleren klikken. En dan is de route er weer uit. Nou, wat nog makkelijker is om ook je favoriete bestemmingen, bijvoorbeeld het huisadres of je werkadres, om die ook op sneltoetsen in te stellen. Dat kan heel makkelijk hier linksonder. Wanneer ik daar op het logotje klik, dan zie ik daar thuis instellen en werk instellen. Nou, wanneer ik bijvoorbeeld thuis instellen klik, dan kan ik hier dus mijn thuisadres invoeren. Of je kunt heel makkelijk, wanneer je dus thuis bent, hier klikken op huidige locatie. En daarna weer verder klikken, zodat het erin staat. Dus als ik nou weer op deze knop druk, zie ik hier alleen thuis staan. Instellen is dan weg. En wanneer ik daarop klik, dan breekt hij gelijk de route. En daarna druk ik gewoon weer op start en hij brengt me daar naartoe. Nou, zo kun je heel makkelijk inderdaad je wonen of je werkadres dan invoeren.
Nou, de laatste knop die we hebben is de knop instellingen. Nou, dat woord zegt natuurlijk al, daar kun je dus alle instellingen kwijt. Dan moet je denken aan tijd, datum, taal, naar radio, auto. Alle instellingen kun je hier ook in kwijt. Nou, wat je ook kunt doen, en dat is ook een van de eerste dingen wat ik meestal doe, is eigenlijk het pieptoontje uitzetten. Dat gaat via de knop radio. En daarnaast zie je dat geluid terugmelding bij aanraken, zie je dan staan. En die kun je dus ook uitzetten. En dan heb je niet elke keer het pieptoontje wat je net hoorde als je een pagina teruggaat of als je iets wil bevestigen. En daarnaast, zoals ik zei, kun je dus alle instellingen kwijt. Ook kun je Apple CarPlay en de auto hier ook aanvinken. Maar bijvoorbeeld ook navigatieinstellingen. En daar kun je net ook routeopties kunnen doen. En je zegt van, ik wil de snelste route wil ik altijd hebben of de kortste. Je kan je plaats instellen. Je kan een kleurmodus ook aanpassen. Je zegt van, ik wil bijvoorbeeld automatisch, dat je automatisch op nachtstand of dagstand gaat. Dat is in een instelling kun je dat regelen. Nou, wanneer ik weer op de knop home druk, dan kom ik dus weer op het hoofdpagina, kom ik dan weer uit. Nou, je ziet, het is een heel makkelijk en overzichtelijk systeem. Met makkelijke touchscreen en alles zit er eigenlijk op. Ja, dus voor degene die zegt van, ik wil een geïntegreerd navigatiesysteem, die kan daarmee uit de voeten. Zeg van, ik doe het liever via de Apple CarPlay of Android Auto. Dat kan uiteraard ook. Je kunt daarnaast natuurlijk ook via de USB. Je muziek kan je uiteraard via je Bluetooth ook laten afspelen. En ook gemakkelijk handsfree bellen. Nou, dan hoop je hiermee een duidelijke en heldere uitleg hebben gegeven over het multimedia navi-systeem voor onder andere de Opel Astra en de Opel Insignia. Dan mocht je nog aanvullende vragen hebben of je komt er niet helemaal uit, typ ze hieronderin en uiteraard help ik je zo snel mogelijk. Nou, mijn naam is Hendrik Liewes. Ik wil je super bedanken voor het kijken van deze video. Volgende week verschijnt er weer een nieuwe video. Nou, vergeet niet om abonnee te worden op dit YouTube-kanaal, zodat je wekelijks dan als eerste bericht krijgt als wij een nieuwe video hebben geplaatst. Voor nu bedankt voor het kijken en graag tot volgende week.